Venray won gisteren de Overture thuis tegen Baronie in de hoofdklasse B met 2-1. Een mooie start van het seizoen met een vrijwel geheel nieuw team met veel eigen en jonge spelers. In de eerste helft ging het spel op en neer met kansen voor beide doelen. Spits Dave Hendricks scoorde in de 24e minuut de eerste treffer voor Venray. Vlak voor rust maakte Baronie de gelijkmaker. Na de pauze leek het er lange tijd op dat de stand met 1-1 zou eindigen. Tot Venray in de 83e minuut een strafschop kreeg. Roy Tulmans schoot de penalty binnen en maakte hiermee de beslissende treffer. Een overwinning voor Venray dus. Trainer Harry Blokhuis was dan ook een tevreden man na de wedstrijd. We hebben in de voorbereiding best wel wat goede wedstrijden gespeeld, zeker qua uitslagen. En dan ga je toch kijken wat de eerste paar competitiewedstrijden doen. En als je dan begint met een overwinning, dan ben je gewoon heel erg content. Had je het verwacht? Nee, ik had niet verwacht, wel gehoopt, maar ik wist dat het ook geen hoogvlieger was. En het is een ploeg waar wij tegen kunnen voetballen en dat is ook gebleken. En die punten die hebben wij echt hard nodig tegen zo'n ploeg, want er komen straks nog sterkere ploegen. Door de leegloop van het afgelopen seizoen bestaat de selectie nu uit een jong, onervaren team. 13 van de 20 selectiespelers hadden voor deze eerste wedstrijd nog geen 10 competitieduels voor Venray gespeeld. Blokhuis weet dat het even zal duren voordat het team de gewenste vorm heeft. Je wilt natuurlijk steeds veel meer. Alleen heeft het gewoon zijn tijd nodig. En je ziet ook nu dat er heel veel mensen moeten wennen aan het tempo in de wedstrijd, aan het tempo van de balbehandeling, balsnelheid enzovoort. En daar moeten we langzaam in groeien en dat hoop ik binnen een week of 5, 6 een beetje meer gestalte te geven dan dat we nu hebben laten zien. Maar van de andere kant heb ik ook heel veel goede dingen gezien. En waar ik veel waarde aan hecht is eigenlijk, het is een team. Ze strijden voor elkaar, ze werken voor elkaar en als je strijdend ten onder gaat dan heb je krediet. Keeper Niels Niele is een van de oudste en ervaren spelers. Na een korte blessure stond hij gisteren tijdens de openingswedstrijd wel op het veld. De Venrayse keeper speelde een goede eerste helft. Niele is enthousiast over de nieuwe en jongere spelers. Nou, ik vind het wel leuk. Je merkt dat die jongens heel gedreven zijn en fanatiek op trainen. Niemand die verzaakt, niemand die ze laat lopen. En ja, ze willen allemaal heel graag. Dus die intentie is goed. En het voetballen, ja, dat komt vanzelf wel als de jongens zich zo blijven ontwikkelen. Maar ik vind het leuk. En jij zelf hebt even een korte blessure gehad. Had je daar vandaag nog last van? Nou ja, ik heb de afgelopen 2 weken wat minder getraind omdat ik gekneusde rib had. Een beetje last nog vandaag, maar goed, daar kunnen we ons wel overheen zetten. De openingswedstrijd werd goed bezocht. En natuurlijk stonden ook de vaste supporters weer aan de kant. En zij waren na afloop aangenaam verrast door de uitslag. Wat mag je van zo'n jong team eigenlijk verwachten? Na de uitslag bijzonder goed. Voetballend gezien moet er nog heel veel routine en ervaring in het elftal komen. Maar dit geeft veel moed voor de vervolg van de competitie. Ja, super. Zonder meer. Als je ziet met een gehavend team al beginnen. We hebben onze 2 voorhoedespelers met de snelheid erbij vandaag. Ik denk dat de overwinning nog hoger had kunnen uitvallen. Wel een beetje chauvinistisch of optimistisch denk ik. Maar ik ben heel blij ook voor de jongens, voor het vertrouwen. Ze hebben er hard voor gewerkt. Ja, veel Venrayse jongens, leuk om te zien. Dat ze nou ook even in de basis staan en goed mee kunnen. Dat is eigenlijk heel positief. Een hele uitdaging voor de vereniging. En laat hopen dat ze met zo'n jong team zich weten te handhaven. En daarop verder uit kunnen bouwen voor de toekomst. De supporters hopen dus dat Venray dit seizoen kan handhaven. Keeper Niele vindt het moeilijk om een concrete voorspelling te doen voor het komend seizoen. Ja, dat is heel lastig te zeggen. Ik zeg, met een jong team is nu hartstikke wisselvallig. Dus goed voetbal wordt gepaard met wat minder voetbal. Dus we zullen haast nog wel een keer tegen de zeepelt oplopen. Maar ja, goed, ik verwacht gewoon dat wij lekker mee kunnen ballen dit seizoen. En als wij boven de laatste 4, 5 eindigen, dan zijn wij tevreden. Hoe het team zich verder gaat ontwikkelen is natuurlijk nog even afwachten. Volgende week speelt Venray uit tegen Gemert. Brugske heeft sinds vandaag een wijkbus. Wonen Limburg heeft deze bus aan het wijkplatform Brugske overhandigd. Wonen Limburg merkte dat er vanuit bewoners de behoefte was aan een bus. Een bus waarmee af en toe klusjes kunnen worden gedaan of wat spullen mee kunnen worden opgehaald. Toen bleek dat sommige busjes van Wonen Limburg werden vervangen, kwam de Woonstichting met het idee om een van deze voertuigen aan het wijkplatform Brugske te schenken. Zij zijn zeer enthousiast over de nieuwe voorziening.
Wij zijn hartstikke blij met de bus. Ja, en hij wordt ook goed gebruikt, want goed, Goforrit maakt er een aantal keren in de week gebruik van. Er zijn al verschillende wijkbewoners die spulletjes weg moeten brengen en gewoon geen geld hebben om een bus ergens te huren. Nou, en dan doen wij dat gewoon laagdrempelig met onze bus erbij. Deelnemers van het project Goforrit waren vandaag de eerste gebruikers. Zij leenden het voertuig voor een verhuizing. De wijkbus is in principe bedoeld voor allerhande klusjes. Wij gaan even onderhoudswerkzaamheden kunnen ze hem gaan gebruiken, naar het milieustation, voor een verhuizing. Ja, voor allerlei doeleinden kunnen we die bus gebruiken hier in de wijk. Zijn er nog bepaalde voorwaarden als mensen de bus willen huren? Ja, dat ze hem schoon terugbrengen en netjes houden, zonder deuken. Dat moeten wij ook. Dus. Er zijn nog enkele andere voorwaarden. Zo mag er met het busje niet naar het buitenland worden gereden en is de voorziening niet bestemd voor personenvervoer. De wijkbus is geschonken door Wonen Limburg, maar dat betekent niet dat de organisatie niets meer te maken heeft met het project. Nou, we hebben ook vanuit het sociaal activeringsprogramma in Brugske een bijdrage gedaan om deze bus mogelijk te maken. En van daaruit proberen we wel om te kijken dat zo'n bus ook in de toekomst ook door kan gaan. Dus niet afhankelijk is van een bijdrage vanuit Wonen Limburg of vanuit het sociaal activeringsprogramma, maar het gewoon ook zelfstandig kan draaien. Dus in die zin zijn we wel betrokken bij het wijkplatform hierbij. Mensen die gebruik willen maken van de voorziening moeten contact opnemen met het wijkplatform. Het is overigens niet de bedoeling dat de bus een concurrent wordt van een regulier busverhuurbedrijf. Zeg maar mensen die onze doelgroep zijn, mensen die van ons het busje kunnen gebruiken, die kunnen de bedragen die er bij anderen voor staan niet betalen. Vaak hebben mensen niet eens een rijbewijs, dus dan kunnen ze sowieso geen kant op. Wij leveren de chauffeur op vraag erbij. Dus het is gewoon zo laagdrempelig en zo goedkoop dat mensen daar wel gebruik van kunnen maken en van een huurbus niet. De aankomende tijd wordt de wijkbus al regelmatig in gebruik genomen. Hoe lang het project gaat lopen is niet zeker. Over een jaar wordt het verloop van de wijkvoorziening geëvalueerd. De straat Walstro in Venray staat in de halve finale van de leukste straat van Nederland. Aanstaande zaterdag wordt bekendgemaakt welke 12 straten doorgaan naar de finale. In totaal zijn er 36 halve finalisten. Een groot deel hiervan komt uit Limburg. Om de finale te bereiken moesten de inwoners aan de slag met een straatpromotiefilm. Deze is nu klaar en het is dus nog even afwachten tot zaterdag voordat de bewoners weten of zij doorgaan naar de grote finale. Maar voor de bewoners staat één ding wel vast. De Walstro is de leukste straat van Nederland en daar zijn een aantal redenen voor. Er worden heel veel activiteiten georganiseerd en dus als je mee wil doen sluit je aan. En als je denkt van ik heb er geen zin in is het prima. Maar er wordt op zondag, of in ieder geval er wordt gefietst door de mannen samen. Er wordt opgepast samen, we vangen elkaars kinderen op. We kijken samen voetbaltoernooien. We hebben een straatfeest elk jaar. En elke avond als het mooi weer is zitten we lekker buiten met een vuurkorfje erbij. En ieder haalt wat lekkers en dan kan het heel gezellig zijn. Ja, nou, we doen heel veel samen. We hebben vooral naar het water gegaan, WK en speciale evenementen doen we heel veel samen. Dus dat is, en het straatfeest is heel belangrijk hier, daar doen we heel veel mee. Dus dat is wel de belangrijkste hier. En wat vind jij zelf het leukste aan de straat? Ja, het samen zijn, dat we allemaal leuke dingen samen doen. Ook 's avonds dat we gewoon buiten gaan zitten met de hele bubs en echt gewoon gezellig hebben. En de kinderen, dat we daar leuke dingen mee doen. Het is gewoon gezellig. Walstro is een diverse straat. Er wonen ouders met oudere kinderen, gepensioneerden, gezinnen met jonge kinderen en alleenstaanden. De straat bestaat sinds 19 jaar. En in de loop van de tijd hebben de bewoners steeds meer contact met elkaar gekregen. En één plek in de straat heeft daar een belangrijke rol in gehad. Ik denk dat dit pleintje daar een stuk aan bijdraagt, want het is toch echt het centrale plekje in de straat. En hier treffen de kinderen elkaar en doordat de kinderen hier spelen komen ook de ouders hier naartoe. En daardoor denk ik dat de contacten ontstaan zijn. Om kans te maken op een finale plaats moet de straatpromotiefilm die op YouTube staat zoveel mogelijk views krijgen. Als Walstro de hoofdprijs uiteindelijk wint, krijgen de bewoners een buurtfeest en een barbecue aangeboden.